Alles goed, maar van de week of ik de stand van zaken wat betreft beeld even wilde uit de doek doen. En toen zei ik, ja, dat is goed, dat zal ik doen. En 5 minuten later dacht ik, oh nee, shit. Ik had me nog herinneren, 2 jaar geleden stond ik er ook, toen moest ik iets vertellen over autisme. Ik had geen idee, maar mijn herinnering nog. Dat is eigenlijk nu weer zo. Nou, dat is niet helemaal waar. Ik kom een beetje erin. Ik sta net aan de kant van Vlaars. Ik hoor net van Jules dat de vrouw van Oranje, dat schijnt in eerste versie klaar te zijn. En ik begrijp net dat hij leefde in een huis waar het leeg was. Dus, nou, dat komt mij wel goed uit. Nee, wat ik wil gaan doen, is de markt, de marktstukken, het grote gedeelte wat door het hele tuin van Holland heen loopt. En dat wil ik eigenlijk, dat ga ik overheen, de hele etage van het gebouw. En wat ik eigenlijk wil, is dat die hele etage één ruimte wordt, één soort doolhof. Een ruimte met een hele open structuur waar je doorheen kan dwalen, waar je voorstellingen kan tegenkomen, waar je dingen uit of acts, waar je gegevens uit onze geschiedenis kan tegenkomen. En waar ook aan het begin en aan het eind een voorstelling zal plaatsvinden die het hele ding in een kader zal zetten. Daarnaast komen er echt in 3 kleine ruimtes 6 decors. Een beetje veel. Dus daar moet ik iets op gaan verzinnen. Ik moet nog met alle regisseurs en met alle mensen die ik moet gaan maken, moeten we nog aan tafel gaan zitten, we moeten nog echt gaan beginnen. Dus ik moet nog heel veel verzamelen. Ik heb een zulke pak papier van de LR gekregen, maar van alles en nog wat in staat er allemaal uitgekozen moeten worden. Ik weet het nog niet echt alleen. Maar het gaat allemaal gebeuren. Maar ik ben wel los ideeën aan het verzamelen. Het water gaan we iets mee doen. Grote kans dat we een ruimte op laten gaan zetten. Welke, dat weet ik nog niet. Boven is misschien een beetje onhandig. Ik denk dat het een eenzaam gaat worden. Hoe we dat moeten gaan doen, geen idee. Wat daar verder precies in gaat plaatsvinden, ook geen idee. Maar het zou best kunnen zijn, ik heb even met David van over zitten kletsen. Het zou best kunnen zijn dat een stuk zich in het bruisen afspeelt, ook heel Hollands. En dat het tweede gedeelte zich in diezelfde bruisen afspeelt, maar dan op water, op half. Nou, zo ben ik aan het zoeken naar zeer Hollandse elementen die mij kunnen helpen om door alle ruimtes heen de personages iets aan te doen waar ze een stuk kwijt kunnen. Dennis Blauw heb ik nog zitten denken. Zal ongetwijfeld ergens voorkomen. Lijkt me geweldig om een eenzaam Dennis Blauw te tekenen. Zoals je weet, ik hou graag van veel en gewoon nog meer. Dus ik nou, helemaal Dennis Blauw lijkt me fantastisch. Fred, schiet zo. dit is ongeveer wat ik nu over kan melden. Kom maar kijken. Ik ben ook heel benieuwd.